3, 2, 1 en los! En dan komt onze beste mensen. Oh, Jacob had hem al in stijl. Het training docht vertutend van Femke. Ze wint de Hutterin-wedstrijd. Femke is het nieuwe gezicht van de Fit My Femke campagne. Een collega van u, Martijn Engbringhoff, die dacht, ken we net wat bij dat Hutterin? Want dat is iets wat heel tijd meer groeit en mensen vinden het leuk en het is heel makkelijk. En zo kwam eigenlijk het hele Fit My Femke idee boven. Alle weken komt er een nieuwe podcast in de Omroep Friesland app en op de website. Elke niet in de FVG's gebruik van maatje. Elke niet die van hemzelf zei van nou, ik ga een te minder conditie, dat slag het me dan net. Juist voor die mensen is deze training heel erg geschikt, omdat het echt op nul begint. En het is echt na een paar weken al vernemen van hey, het lukt en ik ken dit. En dat is zo mooi aan Fit My Femke. Fit My Femke werkt aan naar de Simmer in Friesland loop, een afstand van 5 kilometer. En die is op 3 september in Burgum. Oormeld ik in via www.simmerinfriesland.nl.